Wat een talent hier in Begelen, ongelooflijk. Ik kreeg net weer een verzoekje binnen. Het is namelijk zo dat een heel groepje uit Nijweert ook compleet is vandaag. Ik wil ze dan ook naar boven roepen met een butemas. Het zijn namelijk de, wat zit hier? Oh ja, de Brelsterten. Naar boven met een butemas. Daar komen ze. Geweldig. We hebben Niels Timmermans bij ons en we willen voor hem even een liedje zingen voor de stemming erin te krijgen. Laat je muziek maar komen. Ja, dankjewel. Het is toch geweldig, het carnaval.